Goedemorgen op deze zonnige zondagmorgen hier in het mooie Zeeuws-Vlaamse land. Vandaag gaan we een keer op stap en we gaan een keer gaan kijken naar Farmers Got Talent. En dat gaan we een keer doen, lekker rijdend op de motor. Deze mooie rondtocht door het Zeeuwse Vlaamse land, met nog hier en daar wat probleem, helaas. De motor heeft vlam gevat, dus ik moest verder liften met een van de tractoren en dan hebben we onze tocht verder kunnen zetten. We zijn hier nu aangekomen bij de Farmers Got Talent en we gaan toch een keer kijken wat ze hier allemaal te bieden hebben. Hier hebben we het nieuwste model, Porsche van 1962, een Porsche diesel. Geweldig hè? Met 3 generaties, Massey Ferguson. Alle 3, prachtig mooi gerestaureerd. Kijk eens naar de details en de afwerking. Toch helemaal geweldig. We staan hier bij een van de organisaties van Farmers Got Talent. Met wie hebben we het genoegen? Jeroen Resseel. Jeroen, wat is je taak hier op Farmers Got Talent? Nou, ik ben zelf een van de bestuursleden vanuit het AEK, het Agrarisch Jongerencontact West-Vlaanderen. En Farmers Got Talent is ons jaarlijkse evenement. Wat is de bedoeling van deze dag? Probeer het breed publiek te interesseren, de jeugd. Nou, allereerst is het belangrijk, we zijn een vereniging van, voor en door agrarische ondernemers. Deze dag wordt voornamelijk georganiseerd voor de leden en ook voor toeschouwers die het leuk vinden om die geïnteresseerd zijn in de agrarische sector. En het tweede deel is ook heel belangrijk om de agrarische sector onder de aandacht te brengen van de burger en de samenleving. Oké, ik zie dat er hier diverse onderdelen aanwezig zijn. Er zijn een vorm van wedstrijdelementen, kan je die even toelichten? Klopt, er zijn verschillende wedstrijdelementen. Onder andere het wentelploegen, het rondgaandploegen, Boer Olympics. Nou, vanochtend mochten we meedoen met de rondrit. Helaas is de rondrit voor mij iets minder verlopen. Wat vond je zelf van de rondrit, het doel van de rondrit? Nou, het is hartstikke leuk om een rondrit te organiseren in een grensoverschrijdend gebied. Het eerste deel van de rondrit ging wat langzamer. Het tweede deel van de rondrit ging eigenlijk fantastisch goed. We kwamen hier eigenlijk juist op tijd aan, namelijk om 12 uur. Om 12 uur staat dan ook de soep en de lunch klaar. Tijdens de rondrit hadden we 40 tot 50-tal tractoren. Hartstikke mooie opkomst. Er zijn koeken voorzien van de bakker, eten, drinken, alles wat men had beheert. Ja, dat was inderdaad heel goed verzorgd. Wat was de leeftijd van de tractoren bij de rondrit? Van welke leeftijd tot welke leeftijd? De gemiddelde leeftijd van de tractoren wisselt van 30 tot 50 jaar oud. Okay. Dankjewel voor het interview. Graag gedaan, dank u wel.
Wij staan hier met Koen van landbouwmechanisatiebedrijf Vermeulen uit Oostburg. En we hebben nu allemaal autotractoren gezien en klassiekers, maar we staan hier met iets moderns. Koen, maar wat staan we hier? We staan hier met een New Holland, een T665 Autocommand. Dat is een trekker met common rail techniek, AdBlue voor de uitstoot. En een variabele transmissie, zodat je traploos kan rijden van 0 tot 50 km per uur. Elektronische ventielen en uiteraard ATK GPS. Dus handjes los en de trekker weet waar die heen moet. Klinkt mooi. Er hangt ook iets achter, een ploeg. Voor mij is dat een gewone ploeg, maar ik heb begrepen dat dat iets bijzonders is. Ja, dat is iets bijzonders. De trend is een beetje zeker van de biologische akkerbouw naar ondiploegen. En hoe kan je ondiploegen? Dan moet je ploeg op afgestemd zijn. Nou, hier staan we bij een 8-schaarploeg. Die had een totale werkbreedte van pakweg 2,60 meter of 2,70 meter. En ondiploegen heeft een aantal voordelen. Het eerste voordeel is dat je dus de humuslaag bovenin houdt en anders steek je het van onder. Het tweede voordeel is dat het minder brandstof kost. Dus ja goed, dat is een besparing natuurlijk. En nou, deze ploeg, dat is een Rumstad, dat is eigenlijk een vrij nieuwe ontwikkeling. De Ecoploeg die is er al jaren, die is er al 20 jaar, maar die worden nu weer vernieuwd en aangepast naar de eisen van deze tijd. Je had het ook over GPS en Variomatic en dergelijke. Wilt dat nu zeggen dat je dus kan klant bewerken met je handen vrij en je ogen dicht? Ja, dat kan. Dat is kort maar krachtig, hè? TV mee aan boord? Nou, er zijn toch geregeld gebruikers, akkerbouwers, die zitten lekker in een krantje te lezen terwijl de trekker zijn werk doet. Maar er blijft altijd een chauffeur nodig. Waarom? Niet alleen voor het te corrigeren tijdens het rijden, er kan altijd iets fout gaan in de techniek. En bovendien zeg je ook altijd de nabewerking, je rijdt over het land met een bepaald doel, dat is een bewerking. En die bewerking zelf moet je ook constant in de gaten houden. Als er iets fout gaat met de ploeg, of die moet wat dieper of wat minder diep, dan moet je dat corrigeren. En daar ben je als chauffeur nog altijd voor nodig. Ja, dankjewel Koen voor dit interview, het was aangenaam. Ik hoop dat iedereen wat heeft opgestoken. Bedankt. Ook bedankt en tot de volgende keer. Nou, dit was Farmers Got Talent vanuit Hoofdplaat. Nu maar met alternatief vervoer naar huis. Doei!